Hallo allemaal, we zijn vandaag bij de Zwanenburg. Heel veel bezoekers zijn er. We zijn aan het koersballen, om maar zo te zeggen. Dus we geven jullie een impressie wat het inhoudt. Het lijkt eigenlijk een beetje op Jeu de Boe, maar dat mag ik waarschijnlijk niet zeggen van de organisatie. We zijn hier van de Dinavie om wat kennis te maken met de bewoners en het spel te filmen. Dus ja, ik hoop dat het leuk wordt. Gezellig is het in ieder geval. Dus toppie. Ja. En dan gaat bruin weer en om en om. Om en om. Kijk, ging dit, opstaan. En die moet aan de buitenkant. En die moet aan de buitenkant. Ja. Oh ja. Dus zo, oh, ja. Op ja. Je hand. Ja, ja. Zo. Ja. Moet rollen. Ja, niet die gooien. Nee, echt rollen. En wie dichtst bij de witte bal komt, die krijgt punten. Aha. Als die witte bal over de witte lijn achterin komt, dan heb je al een punt erbij. Okay. En als je een bal over die lijn gooit, dan heb je 2 punten. Aha. Dus dan heb je 3 punten eventueel als je het goed als je het goed gaat. Dus de bal die dichtst bij de witte bal komt, die heeft punten. Aha. En anders over de lijn, dan kan je ook punten scoren. Ja, achterin. Okay. Alleen achterin. Ja, alleen achterin. Ja. Oh ja. Dus, ja, wat ontzettend leuk. En volgens mij is het de eerste keer dat ze het hier doen, hè, de Zwanenburg. Ja, dit spelletje. Ja, zogenaamd promoten. Ja, nou, hartstikke leuk. Ja, ik vind het heel leuk. In Zwanenburg doen we het al dik 40 jaar. Dus, ja, hartstikke leuk. Nou, en ze mogen niet op de mat lopen. Nee. Want deze man doet er ook op de mat. Ik schrok ervan. Met die voetballer zeker. Ja, zie je, kijk je dat. In Valkenburg houden we een hele lijst bij van ja. De mensen die meedoen. En eind van de spelen. Tellen we die punten allemaal op en die schrijf ik allemaal op in een schrift. En het eind van het seizoen, zal ik maar zeggen, we beginnen nu september tot juli, hebben jullie dan de hoogste punten. Nou ja, we krijgen een tractatie. Oh, wat leuk. Ja, gewoon een soort competitie ja, eigenlijk. Ja, een soort competitie. Wat leuk zeg. Ja, hartstikke leuk.